Na DayZ, H1Z1 en Rust had ik gezworen om nooit meer een Early Access titel aan te raken. Helaas ben ik er bij LEGO Roads toch weer ingetrapt. Waarschuwing, de volgende review is een beoordeling op hoe LEGO Roads nu in Early Access functioneert. Dit is niet ons eindoordeel aangezien LEGO Roads nog niet officieel is gereleased. Deze review is bedoeld om informatie te geven aan die enthousiastelingen die de game graag zouden willen aanschaffen. Kritiek moet men met een korrel zout nemen. Everything is awesome. LEGO Roads is net als Minecraft een sandbox RPG. Het wordt ontwikkeld door Traveller's Tales en uitgegeven door Warner Bros. Interactive Entertainment. Dit koppel kennen we van LEGO Harry Potter, LEGO Jurassic World, LEGO Star Wars, LEGO Batman. Noem een combinatie die mogelijk is met LEGO en ze hebben het gemaakt of gaan het nog ontwikkelen. Alleen LEGO Roads doet eventjes iets anders, het is namelijk Early Access Available. Het is een concept dat we de laatste jaren al veel vaker zijn tegengekomen. Je kunt een videogame aanschaffen nog voordat deze officieel gereleased is. Het is vooral bedoeld voor de early adapters die vast een kijkje achter de schermen kunnen nemen bij de ontwikkeling van een videogame. Ikzelf vind dat het hele early access principe ontzettend is doorgeschoten, omdat veel games hun ontwikkelkosten al in een vroeg stadium terugverdienen. De winst is binnen, dus waarom zouden we ons nog gaan focussen op originaliteit en kwaliteit? Of dit ook het geval gaat zijn bij LEGO Roads, dat moeten we nog afwachten, want de game is nog niet officieel gereleased. Ik ben een enorm LEGO fan, ik heb boven een bak van 2x3 meter op de zolder staan waar ik per dag uren heb gespendeerd. Dus als iemand een Minecraft clone mag maken, dan is het LEGO. Ik vind het stiekem jammer dat het zo lang heeft geduurd. Het spel start met een skydive move waarna je als een soort Mary Poppins belandt in een gebied dat je mag gaan verkennen. Met het geld dat je tijdens je zoektocht verkrijgt door het kapotmaken van objecten kun je voertuigen, dieren of personages kopen. Deze kun je met een simpele druk op de knop activeren, waardoor je erbij loopt als Hagrid de Bosman of als Koning Arthur. En het verhaal daar bedenk je er helemaal zelf bij. Want net als met Minecraft is het doel van LEGO Worlds hutjes bouwen, hutjes slopen en vooral veel klootviolen. Toch zijn er meteen een aantal verschillen. Zo is meteen duidelijk dat LEGO Worlds zich wil laten vertellen vanuit een third-person perspectief. Je hebt zo een camera die je kan besturen vanuit alle hoeken om de wereld te kunnen verkennen. In Minecraft zit ook een third-person optie, maar voor de optimale speelervaring speel je daar toch in first-person. Tevens ziet LEGO Worlds er veel strakker uit. Dat komt vooral door de heldere textures. Aan alle objecten zit een glimmende plasticachtige glans waardoor meteen duidelijk is dat we met het bekende speelgoed te maken hebben. En als ik ergens warm van word bij deze game is dat de muziek. Wat een prachtige filmische ervaring. Bij het geluid van de doedelzakken baan ik me in gedachten op de Schotse hoogvlaktes. Ik voel me een personage uit Braveheart of Lord of the Rings en ik heb het idee dat ik de hele wereld aan kan. Er zijn diverse gebieden die je kunt verkennen. Zo reed ik op een kameel door Egypte, op een ijsberg door Antarctica en bestormde ik met mijn geit de grasvlaktes van Denemarken. Je bent echt beland in een bak vol met LEGO. En het eerste half uur kijk je ook met verbazing om je heen. Wat ziet deze wereld er mooi uit. Maar daarna beginnen de eerste deukjes in je relatie te komen en voel je opgekropte frustratie. Want ineens merk je aan alles dat deze game nog lang niet af is. Je stoort je aan een onoverzichtelijke interface die dikwijls je hele scherm in beslag neemt. Het ziet er ontzettend chaotisch en onverzorgd uit en ik heb dikwijls het gevoel dat ik nog een hele studie moet volgen om te begrijpen wat ik moet doen. Ook zijn er een aantal knoppen die niet naar behoren werken of waarvan ik gewoon niet weet wat de functie is. Het is ontzettend irritant als je iets in je hoofd hebt en je wilt het verwezenlijken, maar je krijgt dat niet voor elkaar omdat de blokjes niet aansluiten, omdat de camera in de weg zit. Of omdat je net als in het echt door die hele Lego bak moet heen gaan graaien voordat je eenmaal dat juiste stukje hebt. En dan moet je bedenken dat de game een doelgroep heeft van 16 jaar en jonger. In Minecraft heb je na een kwartiertje klungelen een huisje waarmee je veilig de nacht kan doorkomen. In LEGO Worlds heb je na een half uur een krot waar ze in de sloppenwijken van India nog niet blij mee zijn, omdat je erachter komt dat je er niet in past. Met een paar plantjes vrolijk je de boel een beetje op om vervolgens snel de boot te pakken naar een andere locatie om daar een pre-gefabriceerd huisje neer te zetten. En juist die bouwpakketjes, hoe tof of hoe mooi ze er ook uitzien, doen in mijn ogen afbreuk aan de illusie. Laat me dan op zijn minst het gevoel geven alsof ik het huisje steentje voor steentje kan opbouwen. Want nu sta ik een beetje te kijken hoe het huisje binnen 4 seconden automatisch wordt opgebouwd. En deze afbreuk, dat zie je ook terug bij het spawnen van dieren en voertuigen. Ik kan 100 keer op een knop drukken om vervolgens 100 vliegtuigen te hebben, maar het laat me wel met een heel leeg gevoel achter. Ik heb niks bereikt, ik heb niks overwonnen en het voelt als een soort van cheaten. Ik zou het ook veel toffer vinden om 1 vliegtuig te hebben waar ik veel pijn en moeite voor heb moeten doen door het te bouwen. Want dan pas waardeer je het. En Minecraft die doet dit in die opzichten gewoon veel beter. Als je daar een survival mode paleis hebt gebouwd, dan heb je echt iets om trots op te zijn. Iets om aan je vrienden te laten zien. Van kom eens kijken. Dat gevoel, dat euforische gevoel. Van dat je uit een pakketje een eigen Lego bouwwerkje samen hebt gesteld. Om dat vervolgens aan je ouders te kunnen laten zien. Dat gevoel dat mis ik bij Lego Worlds.
Ook de physics in deze wereld werken voor nu nog niet naar behoren. Het water stroomt niet wanneer je blokjes weghaalt, mijn helikopter stijgt op alsof het een NASA-raket is en heel willekeurig zink ik naar de bodem omdat de oceaan geen oppervlaktespanning heeft. En ook de vele cutscenes die je krijgt bij het ontdekken van nieuwe personages en gebieden werken op den duur op je zenuwen vanwege het rare camerawerk. En het zijn al deze aspecten bij elkaar die ervoor zorgen dat je de game in een vroeg stadium reeds kwit. Voor 15 euro op Steam, ik raad het gewoon nog niet aan. Wacht gewoon even tot 2016 totdat hij officieel gereleased is, want voor nu is het too early access.